Traditiegetrouw, op de zondagavond speelt natuurlijk het Gevelconcert. Vanuit verschillende dweilorkesten spelen er vanuit de trappen, het bordes en op het podium aan de Grote Markt zo'n 70 muzikanten, de leukste meezingers en de echte Nijmeegse liederen. Maar voordat het zover is, moet er natuurlijk gerepeteerd worden. In de Nebelkerk zijn de verschillende muzikanten druk aan het voorbereiden voor de zondagavond. Maar voordat er gerepeteerd werd, was er ook nog ander werk aan de winkel. Nou, ten eerste moet natuurlijk de muziek geschreven worden. En dat doe ik meestal een half jaar van tevoren. Dan begin ik flink te pennen. Vervolgens wordt het een beetje uitgedeeld aan verschillende orkesten. We hebben een paar orkesten die redelijk compleet meedoen. Dus die kunnen al eerder beginnen op de repetitie. Dus die krijgen voor mij iets eerder de muziek. En met een beetje geluk, en meestal gaat het wel goed hoor, want er zijn ook een hoop mensen die de nummers nooit gespeeld hebben. Maar die spelen eigenlijk op zo'n repetitieweek die nummers eigenlijk gelijk goed mee. Dus er is ook heel weinig werk aan wat dat betreft op de repetitieweek zelf. Dus al het vuile werk is eigenlijk al gedaan. En nou, het loopt tot nu toe nog redelijk gesmeerd. Dus, gaat lekker. Dat het zo redelijk gesmeerd loopt, is natuurlijk ook wel te danken aan de jarenlange ervaring die het Gevelconcert heeft. Het zijn verschillende dweilorkesten, zoals dat nog steeds heet. Dat betekent de Bloemops van Tattemen, de Fietsband en ook nog wat mensen vanuit de Kwakkenbergband. Het zijn dus eigenlijk allemaal muzikanten uit verschillende dweilorkesten die eigenlijk al jaren hier met het Gevelconcert meedoen. Dus ook wel een klein beetje routine, mag je wel zeggen. Maar ondanks de routine blijft het voor Nijmegen, traditiegetrouw, echt een feestje. Maar wat is nou het geheim van dit succes, waar altijd wel zo'n 3000 bezoekers op afkomen? Ik denk dat het vooral is iets wat al heel lang geleden is ontstaan. Ik zou bijna willen zeggen spontaan, op een andere locatie in de stad. Dus men leeft er naartoe, het is een feestje, het is gezelligheid, het straalt eraf. Je ziet het hier ook gebeuren. Dus ja, hoe Nijmegen is het. Op de Grote Markt, uit de gevels, van de Waag, de Lakenhal. Nou, Nijmeegse wordt het niet, denk ik. Gelukkig krijgen wij al een klein tipje van de sluier van wat we kunnen verwachten. Heel leuk Nederlands nummer, mag ik eigenlijk niet verklappen, maar die heeft niet meegedaan met Songfestival, maar bij ons doet hij wel mee.